Een ander product dat echt heel leuk is. En dit ga ik jullie nog eens een keer laten zien in de vorm van een test. Dat zijn de liquid liners van Catrice. En er zijn er 4 in meer goud, zilver, eigenlijk een beetje bruin en zwart. En ze hebben ook namen. De zwarte is Dating Joe Black. De bruin is Go Get Bronzed. En de gouden is I Am Golden Sandy. En de zilver is My Glamorized Me. En dan is er ook nog een zwarte waterproof. En die heet Don't Leave Me. En wat die nu doet... Nou ja, wat er leuk aan is, is dat ze erg lijken op de Super Slick Eyeliners van MAC. Die ook met deze filter stift, zeg maar, punt werken. En ik heb het idee dat ze echt heel erg goed blijven zitten. Net als die van MAC, of misschien nog wel beter. Of niet nog wel beter, maar in ieder geval net zo goed. En ze zijn natuurlijk in prijs echt heel leuk. Dus ik ga ze binnenkort een keer allemaal naast elkaar aan jullie laten zien. Zodat je het kunt kijken of ze inderdaad niet voor elkaar onderdoen. Dat zou natuurlijk mooi zijn. Dan brengt Catrice ook een eyeliner gel uit. Een gel eyeliner moet ik zeggen. Een gel eyeliner in 2 kleuren. In zwart en bruin. Deze, nou ja, net als die van Essence in een mooi glazen potje. Ziet er eigenlijk best chic uit. En volgens mij heb ik nu 2 zwarte. Ja, dat is natuurlijk niet zo handig. Maar een zwarte en een bruine komt er dan uit. Deze die heet dan ook weer leuk Black Jack with Jack Black. Nou, we hebben die Jack en die Black gevonden. En dan is er een eyeliner brush. De eyeliner brush die heeft 2 kanten. Die heeft dus een schuine kant aan de ene kant van het uiteinde. En een hele dunne. Meer een klein gebogen, heel klein stukje gebogen en een heel dun kwastje aan de andere kant. Zo heb je dus 2 voor de prijs van 1. Heel handig. Dan de Coral Kajal zijn ook nog nieuwe kleuren en uitgekomen. Die heb ik niet. En de Kajal Designers oogpotloden ook. Die heb ik niet om te laten zien. Wat wel nieuw is, zijn 2 foundations. Die zijn vernieuwd. Dan is er de Infinite Matte Up To Makeup. Nou, dit is dus een matte make-up. En die is meer voor de vette huid, zeg maar. Hij is ook olievrij. En hij zou dus lang moeten blijven zitten. En hij matteert de huid. Heb je nu een iets drogere huid, dan zou je aan de Photofinish Liquid Foundation meer hebben. Hij is ook olievrij. Maar in ieder geval net iets... net iets frisser en lichter. En daardoor ook... Wat natuurlijker. En nou, zoals jullie zien. Wat ik erg mooi vind is dat het glazen flesjes zijn. Dus ze voelen echt ja ook heel mooi. Ze zien er eigenlijk best mooi en luxe uit. Ze voelen ze ook aan. Goed stevig. Geen goedkope rommel idee krijg je ervan. Het voelt gewoon echt goed. Dat vind ik toch wel heel goed van Catrice. Die geven je echt een luxe uitstraling aan. Redelijk goedkope producten. Deze gaan we voor jullie testen, dat begrijp je. Want anders dan is het natuurlijk een beetje lastig om aan te geven. Nou, dat is hetzelfde geldt voor deze Perfect Adapt Concealer. Die dus ook... Kijk, hij is al gebruikt. Hij is al getest namelijk, maar dat geeft niet. En nou ja, dat is een concealer in penvorm, zie je. Die je kunt klikken, draaien en vervolgens kun je dan de concealer aanbrengen. En die is er in 3 tinten. Deze gaan we natuurlijk ook nog even goed uitproberen. Dan is er nog een compact poeder. Dat is nieuw, die wel vrij matterend is. En dan moet je natuurlijk wel een beetje van houden. Maar het haalt ergens de shine uit je gezicht weg. En die is er in 1, 2, 3, 4, 5, 6 tinten ook inderdaad. Van heel licht naar best donker. En dit is de kleur Honey Beige. Dat is zeg maar de 2/3 van de op 2 na lichtste. De Honey Beige. En... Even kijken hoor, wat hebben we dan nog meer nieuw? Ja, deze, die hebben we niet nieuw, want die kennen jullie denk ik al. Dat zijn de Multicolor Compact Powders. Zij geven dus wat meer een tikje kleur en een heel klein beetje glans over je gezicht. In 2 tinten hebben ze die, nog steeds, want die waren er al. En dan is er nieuw een matte bronzing powder. En dat is wel interessant, want dat is eigenlijk iets wat je allemaal wel zou moeten gebruiken, vind ik, altijd een bronzer. Oeps. En dan heb je 2 kleuren, de lighter skin en de darker skin. En ze zijn dus mat, er zitten dus geen shimmertjes of zo in. Maar ze geven wel net een mooi zonnig tintje zeg maar, aan je make-up. Heel leuk. Wat ga ik dan nog meer laten zien? De blush duo's die ik hier heb. Dat zijn er, 5 volgens mij. Nee, 4. Oh, nou 4. En ik heb volgens mij hier 5 doosjes, dus er zit er een dubbele bij. Oh nee, ik heb 4 doosjes, ik kan nog niet meer tellen. Wat hebben we voor kleurtjes? De Raspberry Ice Cream.
Twee kleurtjes zijn subtiel van kleurverschil, maar er zijn vooral wat meer glittertjes aan in het kleine gedeelte, zeg maar. Zodat je inderdaad ziet dat deze wat matter is en die wat glanzender. En dat is voor deze hetzelfde. Dus de Peach Sorbet en de Peach Sorbet heeft ook wat meer glans aan die kleur. Dan valt het hier niet zo heel erg op. Maar zo kun je dus inderdaad, je kunt natuurlijk gewoon de kleuren met elkaar mengen, maar je kunt ze ook apart gebruiken. Dus de Chocolate Cream, die is iets bruiner. En er staat ook op Silky Soft Duo Powder Blusher Natural Radiant Complexion Matte and Shimmer Effects. Shape the Face. Het is zo dat je inderdaad, als je wat wil laten opvallen, dan kun je de glitters meer laten. Wil je iets juist wat verdoezelen, zeg maar, dus camoufleren of shapen, dan gebruik je de matte kant. Dat is dus in deze geval, dit geval deze. En dan hebben we als laatste de Pink Grapefruit Shake. Die is wat warmer roze. Nou, mooie blush duo's. Ook weer in dezelfde mooie transparante verpakking. Hè? Zoals Catrice altijd maakt in een nieuwe collectie. Heel leuk. Ik heb het boekje uit. Leuk boekje. Ik heb het boekje uit. Wij gaan de producten in ieder geval... Oh nee, weet je wat ik nou vergeten ben? Dat is echt dom. De nagellakjes natuurlijk. Kan ik dat nou vergeten? Nou, wat kan ik zeggen over de nagellakjes? Er zijn echt waanzinnig veel nieuwe kleuren. Er zijn nu 40 kleuren in totaal. We hebben ze allemaal, om ze te laten zien. Wendy heeft ze al geswatcht op nagelwieltjes. Dus ze komen binnenkort voorbij. Maar ik laat ze nu gewoon heel eventjes zien met de namen erbij. De nieuwe lakjes zijn het alleen maar. Dit is de Snow Motion. Een witte. De Bye Bye Birdie. Een gele. Mooie gele, beetje kuikentjesgeel, paarse misschien goed. De Apropos Apricot, apricoos. De Raspberry Fields Forever. De Raspberry Fields Forever is dit. En dan gaan we over naar de Just Buried. Dit is de Just Buried. En dan hebben we hier de Miss Piggy Reloaded. En die is echt roze. Een echt Miss Piggy kleurtje inderdaad. Die namen zijn ook echt heel leuk. De Purpleized is een paarse met shimmer. Een beetje een mysterieus paars kleurtje zie ik. En de Purpleized was dat. En dan hebben we de Dirty Berry. Niet de Dirty Harry, maar de Dirty Berry. Een beetje lavendelachtig. Met wat shimmer lijkt het wel erin. En dan hebben we ook nog de Forget Me Not. Die is echt paars met glitters. Ik heb het idee dat ik een lakje heb wat er wel erg blijkt van een wat duurder merk. Dus ik ben benieuwd of dat zo is. We gaan ook dupes of zeg maar vergelijkingsmateriaal voor jullie zoeken. Dat is wel leuk altijd om te zien. Am I Blue or Green? Daar had Wendy inmiddels al een tweelingzusje van gevonden. Dus dat is wel leuk. Maar de rest gaan we nog zoeken natuurlijk. En dit is de Up in the Air. Een mooie, een beetje korenblauw, maar dan lichter. De Blue Cara Ciao. Iets in die richting. En dan hebben we nog de Cool Party at Night. Nou, blauw met een heel tikje zwartachtig. Beetje rokerig, vind ik. En dit is de, waar ben ik nu gebleven? Pool Party at Night. Nee, deze moet ik even bewaren voor zo meteen. De Easy Peasy Lemon Squeezy. Een beetje limoengroen-geel. En we zijn er bijna. Dit is de San Francisco. Een zand met een gouden tintje. En dan heb ik nog de In the Bronx. Eet een mooie bronzen kleur. En even kijken, nog drie volgens mij. Dit is de Sir Yes Sir. Nou, dat lijkt me een camouflage kleurtje. Dus dat is een beetje cakey groen, kaki groen, donkergroen, lege groen. Iets in die richting. En dan hebben we de laatste twee. Dat is de Iron Mermaiden. Dat is, deze. Dat is dus een metallic donkergroen. Donkergrijs, er zit van alles in. De Iron Mermaiden. En de laatste is I Wear My Sunglasses at Night. En die lijkt, die kan je bijna niet zien. Moeilijk om te zien, die is heel donker. Er zit wat shimmer doorheen en hij is zwart. En ik zie wat paars. Nou, kortom, ze zien er echt allemaal leuk uit. En dat voor maar €2,50. Dus dat kan niet missen. Binnenkort zien jullie swatches. En dan hebben jullie alvast een eerste indruk. De producten liggen soms wel in de winkel. Ze komen er soms aan. Het kan niet meer lang duren. En ze blijven ook in de winkel. Dus houd gewoon lekker in de gaten. En als je wat leuk ziet, dan moet je het zeker gaan uitproberen. Aanraden. Tot snel. Doeg!